Mark Sinaal, ontevreden NDP'er, die is er in TBN Prime Alert van maandag 6 juli ingegaan op een aantal zaken de NDP rakende, maar met name minister Rabin Permisser van LVV. Sinaal zou in het interview hebben aangegeven dat er een hele grote groep ontevreden NDP'ers zijn, terwijl gelegen zij zouden voor de heer Permisser hebben gewerkt. Er werd een heleboel aan ze beloofd, maar vandaag op de dag zien zij niets meer. De heer Permisser waant zich God binnen welgelegen, maar ook binnen de NDP. Ook durft men niets te zeggen aan de partijleiding van de NDP, omdat het hier gaat om een minister. Het gaat hier om de heer Permisser, gaf Sinaal in het interview aan. TBN Prime Alert die confronteerde gisteren ook Permisser hiermee, die aangaf op een ander moment te zullen reageren. Dat moment is er vandaag geweest en Permisser die reageerde als volgt. Het hele interview niet beluisterd, bits en pieces. Ik ken de desbetreffende persoon, maak wel een lange tijd mee, dus ik wou daarover geen energie verspillen. We merken dat hij vaak en met seizoensinvloeden, emotionaliteit en zaken benadert. Dan was ik goed om te bedanken voor een perceel, dan ben ik niet goed. Dan was ik goed voor andere dingen, maar dat ook voor andere mensen hoor. Ik zag hem wel eens op vergaderingen. Iedere vergadering, wat mij betreft, is het gedisciplineerd. Als je je niet eraan houdt, ja, dan zet ik als een oud leerkracht mensen dicht bij mij. Niet aan dat ik je geen woord geef, et cetera. Maar hou rekening mee met de vergader. En discipline. Maar dat is de algemeenheid. Maar ik zit niet in de structuren in die zin van jongerenvertegenwoordiging, et cetera. Wat dat betreft kunnen we heel kort over zijn. Hij is een lid van de partij. En daar levert hij iets aan bijdrage, evenals vele anderen. U hebt het over een interview met Mark. Ik kan u tegen andere namen geven waar u ook interviews zou moeten afnemen. Ja, toch? Maar ik heb begrepen uit vorige programma's dat u en Mark een bepaalde band hebben, dat u iedere keer hem binnenhaalt. Dus dat wil ik heel kort zeggen. Heel en wil ik u meenemen. Daar is een sfeer dat iedereen probeert nu in de laatste dagen, laatste weken, alle ministers en noem maar op de coalitie onder druk te zetten, ene en gene dingen te doen. U zult versteld van staan wat er allemaal niet gevraagd wordt. Het is bekend van mij en mijn kameraden, ministers etc. dat we de regels in acht nemen wat dat betreft. En uiteraard kunnen wij niet iedereen aan een landwerk helpen. Ja, dat. En we hebben vele mensen geholpen in de afgelopen maanden, jaren. Maar uiteraard, als 2 geholpen zijn, er is minimaal 20 die nog geholpen moeten worden. Laten we dat goed vaststellen. En niet iedereen is tevreden met, gerelateerd aan de opleiding en de vacatures die er zijn, ja, wat ze krijgen. Ik heb nog een paar jaren terug, niet nu, iemand gehad van de tweede klas lagere school. En welke in ons ambtenarenbestel, in welke functies kom je daarvoor in aanmerking. En toen er daarvoor een gepast functie aangegeven werd, was hij zo boos, want hij dacht, hij moet tenminste een beleidsadviseur worden. En dit zijn geen sprookjes wat u vertelt, dit zijn dingen die we meemaken. Maar goed, we blijven dat pad houden. We hebben hard gewerkt. De omstandigheden, dat is bij iedereen bekend. Algemeen is het niet ideaal geweest, het soms tegen de bierkaai. Maar waar het mogelijk was, hebben we als partij met een sociaal programma, de pakketten en noem maar op, alleen maar om de mensen te helpen. Privé ook daarnaast, met vis of groente en noem maar op. Maar uiteindelijk gaat het erom dat de mensen zichzelf in stand houden.
Vanuit LVV heb ik ook geprobeerd met programma's, dat de mensen planten. Je weet, COVID is ook wat dit betreft een spelbreker geworden. Tot nu toe is het geworden, in die zin van dat ik groepen dit kan uitnodigen om hier die voorlichting te geven hoe je op kleine oppervlakte kan planten. Schrijf je dat, dan handen omhoog houden en steeds krijgen. En dat je een living kan hebben met plantvermeerdering, dingen planten, et cetera. Alle beetjes helpen. Ja, er was grote belangstelling daarvoor. Iedere dag kwamen er zeker 2 groepen, minimaal 2 groepen hier. Eentje om 9 uur, eentje om 11 uur. Groepen van tussen de 20 en 25 personen. En dat enthousiasme, u kunt erop naslaan. Op mijn Facebook heb je die verslagen. Hoe dat prettig kwam. En de volgende stap zou zijn naar de mensen toe in hun buurten, et cetera. We hebben buurten geholpen met plantjes. En soms wat nodig was dat onze mensen zelf zijn gaan helpen om te planten. Kortom, is een begin gemaakt. Maar nogmaals, COVID brengt daarnaast in allerlei verbanden dat je dan met je voorlichting van LVV de mensen helpt. De boeren, kleine boeren toch, met planttechniek en dat soort zaken. Dus dat wil ik erop zeggen, daaraan toevoegen. En we hebben prettig gewerkt. En nogmaals, niet iedereen hebben we kunnen helpen. Er zijn mensen die we kansen hebben gegeven, maar als mensen niet komen, niet door mij, maar door de structuren hier keer op keer aangemaand worden en niet komen, wat moet je dan doen? Dat zijn personeelszaken en andere die daarop dan inspelen. Er zijn mensen die hier, ik dacht, 10 of 15 jaar terug gewerkt hebben en niet verschenen, noem maar op, en toen de tijd ontslagen zijn en nu weer willen komen werken. Noem maar op, allerlei vormen heb je. En dan zeg ik, als de mensen de nitty-gritty die dingen niet kennen, hoor je zulke verhalen, dan ben je deze persoon waarover we praten, heeft een stukje een bouwkavel gehad. Niet iedereen is in die gunstige omstandigheden om een bouwkavel te krijgen. Hoeveel duizenden anderen, ja toch? Maar nu dat gezegd wordt, is de reactie. Dat is via de structuren. Ja, mevrouw Maaien heeft via de structuren gevraagd. En niet van jij dit en dat. De voorzitters konden met voorstellen komen. Dat is in andere resorten ook gebeurd. Dat gaat naar het orgaan verder. En daar zijn de mensen ook geholpen. Daarnaast heeft deze meneer een job via de structuren ook naar mij gekomen. En bij het ministerie van Onderwijs. Het ministerie van Onderwijs, daar moeten de mensen een groep nog wachten, want terecht zeggen onderwijs, als de scholen niet open zijn, waarvoor moeten die mensen oproepen? En nu de scholen open gaan gefaseerd, zullen die mensen dan gefaseerd uitgenodigd worden. Ik begrijp het wel. Als mensen geen inkomen hebben, geen job hebben, is iedere dag een lange dag. Dus daar begrijp ik wel. De emoties, et cetera. Daar heb ik de nodige ervaringen en dat ken ik wel. Dus dat wat ik wil zeggen. En nou, we hebben een goed structuur. Ik hou van geordend. Ja, structuren, dat hebben we ook in welgelegen. Dat we alle stembureauvoorzitters hebben, et cetera, en dat soort dingen. Dus zo, dat zou ik reageren daarop. Hij is zelfs zo ver gegaan, heer Permisser, door aan te geven dat u zich God want binnen de partij en binnen de structuren waarmee u werkt. Dat laat ik voor zijn rekening, zijn bevattingsvermogen, zijn perceptie. Hoe kan ik me met de Heer Almachtige vergelijken in die richting? Nou. Maar het is bekend van sommige mensen met hun zeer ongenuanceerde uitspraken. En ik zal me niet laten verleiden om emotionele uitlatingen te doen. Maar als een ontevreden NDP'er, want zo geeft hij zichzelf uit, als een ontevreden NDP'er klaagt, wat doet de partij meestal dan met zo'n persoon? Nou, één en dan, bij mij, hij zou bij mij langs kunnen komen. Dat is een overvloed. Hij zou in de structuren van de partij
bijvoorbeeld bij de voorzitter daar, mevrouw Maaien, kunnen langsgaan. Wat is er aan de hand? Het is niet altijd alles wat je vraagt dat je ook kan krijgen. En daarvoor moet men ook begrip hebben. Waarom nu onderwijs me niet uitgenodigd heeft? Waarom duurt het zo lang? Ja toch? En dat maakt de ontevredenheid. Als men de algemene constellatie niet bevat, dan hebben we daar krijg je dan de problemen. Dus die structuren zijn er. De persoon nodigt wel uit om naar de structuren te gaan kijken en te praten. Ik heb niet begrepen dat ene of gene een afspraak met mij heeft gemaakt om langs te komen. Of nog met mevrouw Maier. Ik heb u net een voice reactie van mevrouw Maier laten luisteren. En ze staat perplex van die houding. Maar goed, dat laten we. De partij is er. En het is niet dat iedereen een leibandje, mensen aan een leibandje van een ander lopen. Dat maakt de partij groot. Dat we naar elkaar luisteren. Er zijn verschillende opvattingen. De partij is groot. We zijn zeker opereren we in die groep van mensen die het heel moeilijk hebben. Daar komen we dagelijks tegen. En nogmaals, iedere dag is een te lange dag voor de mensen. Iedereen begrijpelijker, menselijkerwijs, wil die verbetering zien. En dat hebben we op onze manier gepoogd in de moeilijke omstandigheden tegemoet te komen. In alle openheid, oprechtheid, met vis, met bakhoeven, met groenten, pakketten, noem maar op. Ja, dat was niet genoeg, dat begrijp ik wel. Dat is een stukje tegemoetkoming. En op die manier, op die tour gaan we door. En dan nodigen we uit de mensen om met elkaar te gaan kijken hoe we die stappen gaan maken. Ja toch? Juist, en dit is ook een zeer uitdagende periode. Het gaat door. Ik verwacht dat niet binnen handomdraai de situatie verbeterd kan worden. Onze inspanningen van allemaal moeten er zijn dat we dat verbeteren. Dat we dat goed vaststellen. Maar dat gaat niet in de handomdraai kunnen gebeuren. We moeten leren ook de handen uit de mouwen te steken. Ja toch? Zelf de mogelijkheden die we hebben, kleine mogelijkheden, dat te benutten waar dat kan. Hoe komt het dat wij zoveel, bijvoorbeeld in de landbouw, zoveel mensen van buiten moeten halen? En dan moeten we kijken hoe wij onze Surinamers daar moeten inzetten. Ik noem maar een sector. Ja. En dan met allerlei kleine mogelijkheden. Oké, ik begrijp wel. COVID legt zijn beperkingen, enorme beperkingen, waar mensen niet hebben. Heeft daarom de overheid een programma via het ministerie van Sociale Zaken. Het ministerie van Sociale Zaken heeft bekendmakingen gedaan voor bepaalde categorieën die het echt moeilijk hebben om pakketten et cetera te registreren. Wat verbaast me. Een aantal mensen, ik weet niet hoe het komt, registreren zich niet eens. Weet je? Dus dat soort zaken moeten we gaan kijken met elkaar. Ja? Ook mensen die werkloos zijn, niet iedereen, maar onder bepaalde voorwaarden. Dan is er ook een programma dat mensen kunnen registreren. We moeten niet beseffen dat we dit alles doen vanuit een positie dat het de staatskas zich weinig kan permitteren. Maar toch maken we de stappen met elkaar. En dit zal voorlopig nogmaals in een handomdraai niet veranderen. Ja toch? Dat die verbetering, verbetering gaat een bepaalde tijd in acht nemen. En daarom moeten wij kijken hoe we altijd elkaar behulpzaam kunnen en moeten zijn. En op dit tour met onze sociale programma's, zoals ik bezig ben geweest, ga ik door. De indruk, heer Permisser, wordt gewekt door de heer Sinaal dat de mensen die werken voor de NDP en zich uitgeven voor NDP'ers in hart en nieren, dat ze, wanneer ze werken voor de partij, dat ze dan per se beloond moeten worden met percelen, met werk. Nou, kijk, je bent primair in een politieke partij voor het algehele welzijn, voor een bepaalde ideologie en samen met elkaar. Je bent in een partij om het landsbelang, maar daartegenover moeten we kijken naar het individueel belang. En bijvoorbeeld op een aantal gebieden zijn er duizenden mensen in nood. Dat herken ik. Bijvoorbeeld de woningnood
hebben we meer dan 20.000 mensen die geholpen moeten worden. Ja toch? Werkloosheid is enorm. De particuliere sector is daar. Ja toch? En, maar hoeveel kan de overheid zich permitteren? Land die jobs. Dat is één. Je merkt dat wanneer je een verbeterprogramma hierop losgelaten zal worden, is het eerste wat IMF en andere landen zeggen: hey, hoe ziet jouw ambtenarenapparaat uit? Ja toch? En daar gaat het. Daarom was de NDP, pakweg, ik dacht 2 jaar terug, 2,5 jaar terug, zijn we met IMF niet uitgekomen. Want al die subsidies, daar moest door een vergrootglas. En stroomprijs moest drastisch omhoog. Allerlei subsidies verminderen, dit en dat. Ambtenarenapparaat verminderen, dit, noem maar op. Dat is bekend van ons, we zijn met een sociaal programma doorgegaan. Dus ik ga terug op uw vraag. We willen wel mensen helpen, maar het moet op een verantwoorde manier gebeuren. Erkennende dat heel veel mensen een job zoeken. Ja toch? Maar niet iedereen kan bij de ambtenarij. Daarom zoeken we ook naar mogelijkheden. Continu, maar dat is al decennia lang. Vele regeringen, ook van alle andere politieke partijen, om de private sector te versterken. Zodat de mensen in de private sector gaan. Helaas, door de COVID is de situatie ernstig geworden, ook voor de private sector. Laten we dat goed vaststellen. Zodat de algehele werkgelegenheidssituatie enorm verslechterd is. En dat maakt dat mensen naasters op zoek zijn naar jobs. Dat herken ik. Ja toch? Dus het is wel mooi voor land en volk, maar mensen willen voor hunzelf ook die verbetering op korte termijn. Maar land die kan niet iedereen herbergen. Dat we dat ook goed vaststellen. We hebben afgerond minimaal 50.000 ambtenaren. En de meningen van velen zijn daar duidelijk, of het te veel is, verspillend. Maar dat is een aparte discussie. Ja toch? En hoeveel miljoenen per maand gaan daaraan? Maar dat kijk je algemeen. Aan de andere kant zit je met de situatie, humanitair, individuele dingen. Dat mensen zitten. En we kijken met elkaar naar mogelijkheden. En wat is het verhaal achter mevrouw Oklaya Verwij? Heeft u haar ontslagen? Nou, het is moeilijk voor mij om individuen zo te bespreken. U brengt mij in zo'n positie. Nou, er zijn mensen, zonder haar te willen bespreken, ik hoop dat u me begrijpt, die komen aan het werk, maar niet de bekende prestaties en daar neerzetten. Een discipline. Op tijd komen, niet komen en dat soort zaken. En er zijn structuren, ook op het ministerie, die daarop letten. Ja toch? En daar is dan kennelijk en in die richting, weet je, de persoon is hier gekomen en binnen korte tijd, ja, daar is niet naar tevredenheid beoordeeld. Nou, wat moet je dan doen? Maar niet dat we de persoon niet de kans hebben gegeven, toch? Ja, dus dat is een apart verhaal. En dan kunnen wij, het is moeilijk nogmaals voor mij om individuen zo in de media te... En wat dat betreft zou dan ook bijvoorbeeld op mij een beroep kunnen gedaan worden. Dan zou ik met de mensen even zitten en dan kunnen ze praten met de relevante afdelingshoofden en de diensten waar de personen waren. Dus daar zijn we open voor.